Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, HEMA en Top One Toys in Dokkum. Goed hè, dit is hem dan. Dit is hem. Dit is de winnaar, meneer Hans. Dit is de winnaar. En hier achter dat zwarte vlak, de bus, daar is de school. De Bron, groep 1-2. We staan dus op een kapellaan in Dokkum en we gaan de prijs, het extra schoolreisje, volgend jaar naar Sanjersverdier, gaan we dus zo meteen uitreiken. En ze weten gewoon van niks, Hans. Hoe gaat het met jullie? Gaat het goed? Ja! Mag ik dat even zien met al die handen boven het hoofd? Laat eens even zien en zwaai even. Wat weten jullie niet kennen? Pedro, hier moeten we naartoe geloven. Is dit groep 4? Hey, is dit groep 1-2 van de Bron? Ja! Pablo, dat zit er 1, is 1-2. Dat zit Even controleren hoor. Was dit jullie tekening? Ja! Ik geloof het wel, Pablo. Weten jullie wel wat het betekent dat meneer Hans hier is, dat Pablo meekomt, Pedro is erbij, de televisie is erbij en... even kijken waar ze nu zo snel staan. Waar zijn de mannen? Die staan nog binnen. Kom maar eens erbij, heren. Dat is nou jammer. Ja, want dat zijn onze collega's van de Albert Heijn en Top One Toys. Die hebben deze wedstrijd bedacht. Maar ja, er is bij een wedstrijd altijd één winnaar. Dat zijn jullie! Meneer Hans? Ja. Jij mag gaan vertellen aan groep 1-2 van de Bron, wat hebben zij dan gewonnen? Ik vind het wel spannend. Ik moet zelf ook een beetje uitpakken. Zo. Vertel. Jullie mogen een dag lang naar het Sanjersverdier. En dan mogen jullie de hele dag feest vieren. Is dat zo'n grote speeltuin? Dat is een enorme grote speeltuin voor jullie allemaal. Dit is hem, Hans. Met deze prachtige kleurplaat. Niet eens een kleurplaat. Het is echt zeg maar een plakselkaart geworden. Want er is baard opgeplakt en dakpannen en stenen. Hij is prachtig. En een veer van een baret. Uiteraard. Helemaal compleet. Daarmee heeft groep 1-2 van de Bron gewonnen. Voor dit jaar, en zij gaan volgend jaar, wanneer het weer lekker warm is, een extra dagje op schoolreis naar Sanjersverdier. Natuurlijk samen met juf en natuurlijk samen met de sponsors van Top One Toys en Albert Heijn. Samen met... Nee, daar zijn wij er natuurlijk niet. Daar zitten wij met Sinterklaas, ook lekker warm, in Spanje. Maar zij gaan lekker op schoolreis. Zij hebben het ook gewonnen. Hebben we er zin in, jongens, op schoolreisje extra? Het is zo leuk. Het is net een cadeautje wat je hier uitpakt. Zo leuk, die reactie.